Mijn naam is Chris. Ik ben nu een oude man. Nu heb ik alles wat ik nodig heb. Een vrouw, een familie en een thuis. Het belangrijkste is dat ik eindelijk gelukkig ben. Maar vele jaren had ik niets. Geen geld. Geen thuis. Er waren tijden dat ik niet meer wilde leven. Ik was moe van vechten en moe van hopen. In die jaren zocht ik maar naar één ding. Ik wilde gelukkig zijn. Lang dacht ik dat geluk iets is dat je moet vinden, ergens daarbuiten. Maar het leven leerde mij iets anders. Nu weet ik, geluk is niets dat je vindt. Geluk is iets waarvoor je vecht. Dit is mijn verhaal. Ongefilterd en echt. Ik vertel dit omdat ik weet hoe het is om alles te verliezen en toch door te gaan. Als ik nu terugkijk, zie ik een jongen die vroeg leerde stil te zijn en te wachten. Ik groeide op in armoede. Geld was altijd een probleem. Er was nooit genoeg. Vaak hoorde ik grote mensen praten over rekeningen, over huur en over zorgen. Ik begreep de woorden niet helemaal, maar ik voelde de angst. Ons huis voelde nooit veilig. Het was een plek waar je voorzichtig moest zijn. Mijn vader was vaak weg. En als hij er was, bracht hij geen rust. Soms was hij luid, soms was hij boos. Ik wist nooit hoe de dag zou eindigen. Als kind leerde ik de sfeer in de kamer te lezen. Ik hoorde stappen en stemmen. Ik merkte wanneer ik beter kon verdwijnen. Ik leerde geen vragen te stellen. Ik leerde niets te verwachten. Mijn moeder was vaak moe. Ze deed wat ze kon, maar ze was alleen. Ik zag hoe zwaar het voor haar was. Ik wilde helpen, maar ik was slechts een kind. Op school voelde ik me anders. Andere kinderen hadden schone kleren en lachten veel. Ik schaamde me voor mijn schoenen en voor mijn tas. Ik sprak weinig. Ik wilde niet opvallen. Ik was bang dat iemand zag hoeveel we misten. Ik was bang dat iemand vragen zou stellen. Thuis leerde ik sterk te zijn. Niet luid sterk, maar stil sterk. Ik leerde mijn gevoelens te verbergen. Als ik verdrietig was, zei ik niets. Als ik bang was, zei ik niets. Ik dacht dat dit normaal was. Ik dacht dat het leven zo ging. Niemand vertelde mij iets anders. Niemand zei dat kinderen zich veilig moeten voelen. Niemand zei dat geluk een gevoel mag zijn. Ik zag geluk alleen bij anderen. Het was als een beeld achter glas. Ik kon het zien, maar niet raken. Soms vroeg ik me af wat ik fout deed. Ik dacht, misschien ben ik niet goed genoeg. Misschien verdien ik het niet. Deze gedachten kwamen zacht, maar ze bleven. Ik leerde vroeg dat je niet op anderen kunt rekenen. Als je valt, sta je alleen op. Als je huilt, hoort niemand het. Als je hulp nodig hebt, is niemand daar. Deze regels leerde ik zonder woorden. Ze waren er gewoon. Elk jaar werden ze sterker. Ik droeg ze in mij zonder het te merken. Op sommige nachten lag ik wakker en hoorde geluiden buiten. Auto's, stemmen, stappen. Ik voelde me klein. Ik voelde me alleen. Ik stelde me voor hoe een ander leven kon zijn. Een leven met rust. Een leven zonder angst. Maar deze beelden voelden niet echt. Ze voelden ver weg. Geluk was voor mij geen gevoel. Het was een woord. Een vreemd woord. Iets voor andere mensen. Iets voor later. Ik zei vaak dat ik gewoon moet volhouden. Dat ik sterk moet zijn. Dat ik niet mag klagen. Zo werd ik ouder. Met dit idee in mijn hoofd. Ik moet alleen sterk zijn. Ik mag niet falen. Want falen betekende voor mij weer dat kind te zijn. Zonder bescherming. Zonder veiligheid. Al als kind leerde ik dat geluk niet vanzelfsprekend is. En die gedachte bleef lang bij mij, ook toen ik volwassen werd. Toen ik ouder werd, wilde ik maar één ding: een ander leven. Ik wilde niet meer dat gevoel van onzekerheid. Ik wilde niet meer elke dag bang zijn. Ik zei tegen mezelf dat mijn leven beter wordt als ik hard werk. Ik geloofde daar sterk in.
Ik was jong en ik had hoop. Ik dacht dat hoop genoeg was. Ik begon te werken zodra ik kon. Het was geen bijzondere baan. Het werk was zwaar en slecht betaald. Maar het was een begin. Ik was trots dat ik mijn eigen geld verdiende. Het voelde als een kleine overwinning. Voor het eerst kon ik iets bijdragen. Voor het eerst voelde ik me niet helemaal hulpeloos. Ik werkte veel. Ik wilde laten zien dat ik niet lui ben. Ik wilde tonen dat mensen me kunnen vertrouwen. Werk gaf mij structuur. Het gaf mij het gevoel nodig te zijn. In die tijd begon ik te dromen. Ik stelde me voor hoe mijn leven kon zijn. Een klein appartement, een vaste baan, een rustig leven. Voor mij betekende geld veiligheid. Veiligheid betekende geluk. Zo simpel dacht ik. Ik ontmoette een vrouw. Ze was vriendelijk en sterk. Bij haar voelde ik me kalm. Voor het eerst voelde een deel van mijn leven stabiel. We spraken over de toekomst, over een leven samen, over plannen. Ik wilde alles goed doen. Ik wilde een goede partner zijn. Ik wilde iemand zijn op wie je kunt vertrouwen. Met de relatie kwam nieuwe verantwoordelijkheid. Ik voelde die elke dag. Ik wilde niet falen. Ik wilde niet worden zoals mijn vader. Ik zei tegen mezelf dat ik het beter zal doen. Dat ik alles onder controle heb. Maar het leven stopte niet met lastig zijn. Geld bleef een probleem. Rekeningen kwamen. Zorgen kwamen. Ik werkte nog meer. Ik nam elke kans aan. Ik geloofde dat als ik genoeg doe, alles goed komt. Soms was ik moe. Soms had ik twijfels. Maar ik sprak er niet over. Ik wilde sterk zijn. Ik dacht dat sterk zijn betekent geen angst tonen. In mijn hoofd stond een duidelijk plan. Eerst werk, dan geld, dan veiligheid, dan geluk. Ik volgde dit plan elke dag, maar ik zag niet hoeveel druk ik mezelf gaf. Ik zag niet hoe bang ik voor falen was. Die angst was er altijd, stil maar sterk. Ik was bang om weer niets te hebben, bang om weer die jongen te zijn die alleen was. Ik wilde een ander leven tegen elke prijs. Ik wilde bewijzen dat ik het kan. Maar het leven had eigen regels. Het volgde mijn plan niet. Het was sterker dan mijn hoop. En langzaam begreep ik dat goede wil niet altijd genoeg is. Op een dag begon alles te kantelen. De baan waarin ik geloofde werkte niet meer. Er was minder werk, dus ook minder geld. Ik zei tegen mezelf, dit is slechts een slechte fase. Met nog harder werken red ik het. Maar hoe ik ook mijn best deed, het was niet genoeg. Rekeningen bleven liggen, schulden groeiden langzaam maar zeker. Elke keer dat ik naar de brievenbus ging, was ik bang. Ik opende post niet meteen, omdat ik wist wat erin stond. Aanzeggingen, herinneringen, cijfers die ik niet kon betalen. Met het geldgebrek kwamen ook de spanningen. Thuis werd het stil, te stil. Gesprekken werden kort, blikken hard. De relatie leed. We ruzieden over kleinigheden, maar het ging steeds over geld, zorgen en angst. Ik wilde alles herstellen, maar ik wist niet hoe. Ik voelde me een mislukkeling. Ik had toch beloofd alles goed te doen. Ik had beloofd voor stabiliteit te zorgen, maar ik verloor de controle. Op een dag vertrok ze. Niet uit woede, maar uit uitputting. Ik begreep haar, en toch deed het pijn. Ik bleef achter, met mijn gedachten, mijn schulden en mijn zoon. Hij was klein. Hij begreep niet wat er gebeurd was. Hij vroeg weinig. Hij keek me alleen aan. Die blik raakte me diep. Ik wist, wat er ook gebeurt, ik ben voor hem verantwoordelijk, ook al weet ik zelf nauwelijks verder. Toen kwam het moment waarvoor ik het meest bang was. Ik kon de huur niet meer betalen. De deur viel dicht, niet hard, gewoon zo. Plots stond ik buiten op straat, met 1 tas en mijn zoon aan de hand. Ik herinner me dat moment heel precies.
Er was geen drama, geen muziek, geen grote woorden. Alleen een deur die niet meer openging. En ik wist dat alles nu anders was. De eerste nachten zonder huis waren zwaar. We liepen veel, omdat ik niet stil wilde staan. Stilstaan voelde als opgeven. De straten waren luid, auto's reden voorbij, mensen liepen langs ons. Niemand keek ons echt aan. Ik voelde me onzichtbaar en schaamde me tegelijk erg. Ik wilde niet dat iemand me herkende. Ik wilde geen vragen. De vermoeidheid kwam snel. Ze kroop in mijn lichaam en in mijn gedachten. Elke stap voelde zwaar. Ik was overbelast. Ik wist niet waar we moesten slapen. Ik wist niet hoe verder. Ik was bang, heel bang. Niet alleen om mij, maar vooral om mijn zoon. Ik zei dat ik sterk moet zijn en geen fouten mag maken, maar ik voelde me heel klein. Er waren momenten waarop ik gewoon zat, op een bankje of op de grond en niets deed. Ik staarde naar mijn handen. Met die handen wilde ik zoveel bereiken. Nu hielden ze alleen nog vast. Mijn zoon en de hoop dat dit niet voor altijd is. Ik wist niet hoe diep ik nog zou vallen, maar ik voelde dat dit pas het begin was. Nu werd het serieus. Na de val kwam het diepste punt. Het leven zonder thuis had geen begin en geen einde meer. De dagen liepen door elkaar. Ik wist vaak niet welke dag het was. 's Ochtends werd ik moe wakker, 's avonds was ik nog vermoeider. We zochten plekken waar we even konden blijven. Noodopvang was luid en vol. Veel mensen, veel verhalen, veel pijn. Ik voelde me daar niet veilig. Maar ik had geen keuze. Soms kregen we een plaats, soms niet. Dan liepen we weer verder. Openbare toiletten werden plekken waar ik me verborg. Niet omdat ze goed waren, maar omdat ze deuren hadden. Deuren gaven me even een gevoel van bescherming. Ik schaamde me erg. Ik wilde niet dat iemand me zo zag. Ik wilde niet uitleggen waarom ik daar was. Ik wilde geen medelijden. Dus keek ik weg als mensen langsliepen. Ik liet mijn blik zakken. Ik maakte mezelf klein. Mijn zoon vroeg soms waarom we zoveel lopen. Ik zei hem dat we onderweg zijn, dat het snel beter wordt. Ik hoopte dat mijn stem rustig klonk. Van binnen was dat niet zo. Van binnen was chaos. Ik dacht veel na. Te veel. Gedachten kwamen 's nachts als het stil werd. Gedachten over fouten. Gedachten over keuzes. Gedachten of ik gefaald had. Ik vroeg me af of ik sterk genoeg ben. Ik vroeg me af of ik mijn zoon kwaad doe. Soms dacht ik dat het makkelijker was er niet meer te zijn. Niet uit woede, niet uit drama, maar uit moeheid. Diepe moeheid. Ik voelde me leeg. Alsof ik alles had gegeven en niets terugkreeg. Deze gedachten maakten me bang. Ik wilde ze niet, maar ze kwamen toch. Ik zei mezelf steeds dat ik moet blijven. Dat ik moet volhouden. Maar soms wist ik niet meer waarom. Ik zocht naar geluk, maar ik wist niet meer hoe het eruit ziet. Vroeger dacht ik, geluk is geld. Daarna dacht ik, geluk is veiligheid. Nu wist ik het niet meer. Alles voelde even zwaar. De dagen begonnen met zorgen en eindigden met zorgen. Ik probeerde sterk te lijken voor mijn zoon. Ik glimlachte, ook al voelde ik dat niet. Ik vertelde hem kleine verhalen om hem af te leiden. Zijn glimlach was vaak het enige dat me kracht gaf. Maar zelfs die kracht voelde soms zwak. Er waren momenten dat ik alleen zat en ademde, meer niet. Ik telde stappen, ik telde minuten. Ik zei mezelf, nog 1 dag. Alleen deze dag nog. Ik leerde hoe lang een dag kan zijn. Ik leerde ook hoe stil pijn kan zijn. Niemand zag hem van buiten. Ik functioneerde. Ik liep verder. Maar van binnen was het donker. Heel donker. Ik zocht geluk, maar wist niet meer waarom ik zocht. En toch liep ik door. Niet uit hoop, maar omdat opgeven nog leger voelde.
De kans kwam niet luid. Ze kwam niet met applaus of met grote beloften. Ze kwam zacht, bijna toevallig, op een heel gewone dag. Iemand sprak met mij, een kort gesprek, een paar vragen, toen een aanbod, een stage, geen geld, geen zekerheid, alleen werk. Velen zouden nee hebben gezegd. Velen konden het zich niet permitteren. Ik ook niet. Maar ik wist dat dit misschien mijn enige kans was. Er waren veel kandidaten. Jonge mensen met nette pakken, met diploma's, met vaste woningen. Ik had niets daarvan. Ik had alleen mezelf. En mijn wil. Ik zei ja. Niet omdat het makkelijk was, maar omdat ik geen andere keus zag. Elke ochtend stond ik vroeg op. Ik bracht mijn zoon weg en ging naar het werk. Ik deed alsof alles normaal was. Niemand mocht weten dat ik geen thuis had. Ik wilde niet anders behandeld worden. Ik wilde geen medelijden. Dus zweeg ik. Ik glimlachte. Ik werkte. De stage was zwaar. Heel zwaar. Er waren duidelijke regels. Alleen de beste mochten blijven. Slechts 1 zou de baan krijgen. Dat wist ik. Ik voelde de druk elke dag. Ik werkte sneller. Ik leerde preciezer. Ik stelde vragen en luisterde goed. Als anderen naar huis gingen, bleef ik. Niet omdat het moest, maar omdat ik het wilde. 'S Nachts studeerde ik. Ik zat moe en las cijfers, namen, regels. Mijn ogen brandden. Mijn hoofd was zwaar. Vaak viel ik bijna in slaap. Maar ik ging door. Ik dacht aan mijn zoon. Ik dacht aan zijn gezicht. Ik dacht aan hoe hij me aankeek. Dat gaf me kracht. Niet veel, maar genoeg. Er waren dagen dat ik bang was. Bang om ontdekt te worden. Bang om te falen. Bang dat alles voor niets is. Ik vroeg me vaak af of ik goed genoeg ben. Of ik hier hoor. Maar ik herinnerde me alles wat achter me lag. De straat, de nachten, de duisternis. Ik zei mezelf dat ik al ergere dagen had overleefd. Dus kan ik ook deze dag aan. De waarheid verborg ik goed. Niemand wist waar ik sliep. Niemand wist hoe moe ik was. Ik functioneerde. Ik moest functioneren. Er was geen tijd voor fouten. Elke dag telde. Elke oproep telde. Elke blik van de chef telde. Soms voelde ik me een acteur. Ik speelde een man met controle. Van binnen had ik die bijna niet. Maar langzaam veranderde er iets. Kleine dingen. Een lof. Een knik. Een korte glimlach. Niet veel. Maar genoeg om hoop te voelen. Voorzichtige hoop. Ik stond mezelf niet toe te veel te voelen. Te vaak was ik teleurgesteld. Maar diep in mij begon iets te groeien. Een gedachte. Misschien is het genoeg. Misschien lukt het mij. Ik werkte verder. Dag na dag. Zonder pauze. Zonder garantie. Ik wist dat deze kans klein was. Heel klein. Maar ik was klaar. Klaar om te vechten. Klaar om te blijven. Klaar om alles te geven. Niet voor geld, niet voor succes, maar voor een ander leven. Voor mijn zoon. Voor mij. De kans was klein, maar ik was klaar. De baan kwam stil mijn leven binnen. Er was geen groot moment, geen gejuich, geen trots. Het was alleen een gesprek, een handdruk en een ja. Toen ik de toezegging kreeg, voelde ik geen echt succes. Ik haalde alleen diep adem. Voor het eerst sinds lange tijd voelde ik rust. Geen geluk, geen vreugde, maar rust. Ik had werk. Echt werk. Geen hoop zonder bodem meer, geen wachten in het niets. Het was slechts een begin, maar het was van mij. De volgende ochtend stond ik op en wist waar ik heen moest. Die gedachte veranderde alles. Mijn leven werd niet meteen beter. Ik verdiende weinig geld. Heel weinig. Ik moest op elke cent letten. Ik telde mijn geld, ik plande elke aankoop. Maar er was structuur. Ik had een dagritme. Ik wist wanneer ik opsta, wanneer ik ga, wanneer ik terugkom. Dat gaf mij houvast. Ik had weer een vaste plek om naartoe te gaan. Eerst was het maar 1 ruimte, een kleine kamer. Geen mooie kamer. Maar er was een deur die ik kon sluiten. Dat was nieuw voor mij.
Ik hoefde me niet meer te verstoppen. Ik hoefde niet meer door te lopen als het donker werd. Ik kon blijven. Met de tijd leerde ik langzamer worden. Vroeger rende ik altijd. Voor de angst, voor het verleden, voor het falen. Nu leerde ik stil te staan. Ik leerde vol te houden. Niet elke dag was goed. Er waren dagen dat ik moe was en oude gedachten terugkwamen. Maar ik had iets dat ik vroeger niet had, een vaste grond. Stabiliteit kwam niet plotseling. Ze kwam stil. Stap voor stap. Week na week. Later trok ik naar een klein appartement. Ook dat was niet perfect. Maar het was mijn thuis. Mijn zoon had een bed, een tafel, een plek voor zijn spullen. Ik zag hoe hij rustiger werd, hoe hij beter sliep, hoe hij lachte. Die lach betekende meer voor mij dan geld. Ik begon te begrijpen dat mijn leven veranderde zonder dat ik het merkte. Ik had geen groot succes. Niemand klapte. Niemand feliciteerde me. Maar ik had houvast. Ik had iets om me aan vast te houden. Werk, orde, een plek. Ik leerde dat geluk niet altijd luid is. Soms is geluk gewoon 's ochtends opstaan en weten waar je hoort. Ik leerde dat stabiliteit tijd vraagt, geduld, verantwoordelijkheid. Ik kon niet alles sturen, maar ik kon blijven. En dat blijven werd mijn grootste kracht. Ik had geen succes. Ik had houvast. Ik leerde haar kennen toen mijn leven rustiger werd. Niet goed, niet makkelijk, alleen rustiger. Het was geen bijzondere ontmoeting, geen filmmoment, geen gevoel van direct geluk. Het was een normaal gesprek op een normale dag. We praten even. Over eenvoudige dingen. Over werk. Over het dagelijks leven. Ik merkte dat ik niet hoefde te doen alsof. Dat was nieuw voor mij. Ik was voorzichtig. Heel voorzichtig. Ik had geleerd dat nabijheid gevaarlijk kan zijn. Nabijheid betekent verlies. Nabijheid betekent angst. Toch bleef ik. Ook zij bleef. Ons begin was niet perfect. Ik zweeg vaak. Zij merkte dat. Ze vroeg niet veel. Ze luisterde. Dat luisteren was voor mij vreemd. Ik was niet gewend dat iemand blijft zonder iets te vragen. Langzaam begon ik haar te vertrouwen. Niet ineens. Stap voor stap. Ik vertelde haar over mijn werk. Over mijn zoon. Op een dag vertelde ik haar ook over mijn verleden. Niet alles. Niet meteen. Maar genoeg. Ik vertelde over de nachten zonder thuis. Over de angst. Over de schaamte. Ik was bang dat ze weg zou gaan als ze het wist. Ik was bang weer alles te verliezen. Ze luisterde. Ze zei weinig. Maar ze bleef. Dat blijven was zwaar voor mij. Zwaarder dan armoede. Zwaarder dan moeheid. Want nu had ik iets te verliezen. Met haar kwam een nieuw gevoel. Kwetsbaarheid. Als je niets hebt, kun je niets verliezen. Maar als je nabijheid hebt, kun je gekwetst worden. Ik moest leren dat te verdragen. Ik moest leren niet weg te lopen als het moeilijk wordt. Ons leven werd geen sprookje. Er was geen grote wending. Er was gewoon dagelijks leven. Gesprekken in de avond, stilte in de ochtend, gezamenlijke keuzes, kleine conflicten, kleine oplossingen. Soms zaten we gewoon samen, zonder woorden. Vroeger kon ik dat niet verdragen. Vroeger had ik beweging, lawaai en vlucht nodig. Nu leerde ik stil te zijn, bij haar, met haar. Mijn zoon was deel van dit leven. Ze nam tijd voor hem. Niet veel, niet luid. Gewoon er zijn. Dat betekende veel voor mij. Ik zag hoe hij haar vertrouwde, hoe hij zich opende. Dat maakte me bang, want ik wist hoe pijnlijk verlies kan zijn. Ik wilde hem beschermen. Ik wilde ons beschermen. Maar ik leerde dat je niet alles kunt sturen. Familie ontstaat niet door plannen. Ze ontstaat door te blijven. Door te luisteren. Door stilte. Door dagen waarop niets bijzonders gebeurt. Ik merkte dat ik veranderde. Ik hoefde niet meer te bewijzen dat ik sterk ben. Ik mocht moe zijn.
Ik mocht onzeker zijn en zij ging niet weg. Die ervaring was nieuw voor mij. Ze stelde mijn oude regels in vraag. Regels uit mijn jeugd. Niemand helpt je. Blijf alleen. Wees sterk. Nu leerde ik iets anders. Nabijheid is risico, maar zonder risico is er geen geluk. Geluk maakt kwetsbaar. En juist dat maakte me bang. Maar ik bleef. Elke dag een beetje meer. Ik leerde dat je niet altijd opnieuw moet beginnen. Soms is het moeilijker om gewoon te blijven. Te blijven als je bang bent. Te blijven als oude gedachten terugkomen. Te blijven als het makkelijker is te gaan. Blijven was mijn grootste strijd. Langzaam begreep ik dat daarin mijn nieuwe leven lag. Blijven is moeilijker dan opnieuw beginnen. Vandaag, vele jaren later, ben ik een oude man. Als ik terugkijk, zie ik geen perfect leven. Ik zie een weg vol omwegen, fouten en littekens. Mijn zoon is volwassen geworden. Hij is rustig. Hij staat stevig in het leven. Als ik hem bekijk, weet ik dat hij zich veilig voelt. Dat was mijn grootste wens. Ik heb een thuis. Geen groot huis, geen bijzonder huis. Maar het is echt. Het is een plek waar ik blijf. Het is een plek waar mijn leven gebeurt. Niet alles is perfect. Er zijn dagen waarop oude herinneringen terugkomen. Er zijn gedachten die blijven. Sommige littekens verdwijnen niet. Ze herinneren mij waar ik was en hoe ver ik ben gegaan. Mijn dagelijks leven is rustig geworden. 'S Avonds kom ik naar huis. Ik sluit de deur achter me. Vroeger sloot ik deuren om me te verstoppen. Nu sluit ik ze om aan te komen. Ik ga zitten. Ik adem. Soms hoor ik alleen de stilte. Die stilte had ik vroeger niet. Ze is geen teken van leegte. Ze is een teken van veiligheid. Ik heb geleerd dat geluk geen groot moment is. Geen ogenblik dat je kan vasthouden. Geluk is geen doel dat je haalt en dan afvinkt. Het is ook geen vondst. Niets dat plots voor je ligt. Geluk is iets dat blijft als jij blijft. Het toont zich niet luid. Het toont zich in het dagelijks leven. In kleine dingen. In verantwoordelijkheid. Ik heb verantwoordelijkheid genomen. Voor mijn leven. Voor mijn keuzes. Voor de mensen die ik lief heb. Ik heb geleerd mezelf niet op te geven. Niet in zware tijden. Niet in goede tijden. Vroeger dacht ik dat geluk van buiten komt. Door geld. Door succes. Door erkenning. Nu weet ik dat geluk binnengroeit. Het groeit als je blijft, ook als het zwaar wordt. Als je niet wegloopt wanneer angst komt. Als je je laat zien, ook als je kwetsbaar bent. Mijn leven is niet bijzonder, maar het is van mij. Ik ben gebleven. En juist dat blijven heeft alles veranderd. Ik heb geluk niet gevonden. Ik heb het gebouwd. Als je tot hier hebt gelezen, ben je gebleven. Misschien niet enkel bij mijn woorden, maar ook bij jezelf. Misschien herken jij jezelf in enkele gedachten. Misschien heb jij ook tijden gekend waarin alles zwaar was en niets zeker leek. Ik wil je vragen, waar sta jij nu in je leven? Ren je nog, zoals ik vroeger? Of heb je al een moment gevonden om stil te staan? Geloof je nog dat geluk plotseling komt? Voel je diep van binnen dat het tijd nodig heeft? Ik weet hoe makkelijk het is jezelf te verliezen wanneer je alleen maar functioneert. Ik weet ook hoe zwaar het is verantwoordelijkheid te nemen als je moe bent. Maar ik leerde dat juist daar iets begint. Niet in groot succes, niet in het perfecte moment, maar in het blijven. Daarom vraag ik je, waar loop je misschien voor weg? En wat gebeurt er als je 1 stap trager gaat? Je hoeft niet alles tegelijk op te lossen. Je hoeft vandaag niet gelukkig te zijn. Je hoeft alleen hier te blijven. 1 dag, 1 stap, 1 ademhaling. Als je niets hebt, betekent dat niet dat het zo blijft.
Als je bang bent, betekent dat niet dat je zwak bent. Het betekent alleen dat iets je dierbaar is. Kijk naar je leven zoals het nu is. Niet zoals het zou moeten zijn. Niet zoals anderen het verwachten. Maar zoals het werkelijk is. Wat houdt je nu vast? Wat geeft je steun? Al is het klein. Misschien is het een mens, misschien een gedachte, misschien alleen het feit dat je er nog bent. Neem dat serieus. Bouw daarop verder. Wacht niet tot alles perfect is. Dat wordt het niet. Maar het kan echt worden. Het kan rustig worden. Het kan van jou worden. Blijf bij jezelf, ook als het ongemakkelijk is. Blijf bij je leven, ook als het vragen stelt. Geluk wacht niet ergens aan het einde van een pad. Het ontstaat daar waar jij besluit te blijven. Als je vandaag 1 keuze maakt, dan deze. Geef jezelf niet op. Niet vandaag, niet morgen. Blijf. Want juist daar begint jouw eigen begrip van geluk. Dank je dat je tijd nam voor dit verhaal. Dank je dat je bent gebleven tot het einde. Raakten deze woorden je, of herkende je jezelf erin? Laat het me dan weten. Een like helpt me veel, zodat deze verhalen ook anderen bereiken. Wil je meer echte, rustige en persoonlijke verhalen? Abonneer je dan op dit kanaal. Hier gaat het over het echte leven, over fouten en hoop. En over de moed om verder te gaan. Deel dit verhaal gerust met iemand die het nu kan gebruiken. En vergeet niet, je bent niet alleen. Het is oké om stap voor stap te gaan. Dank je dat je hier bent.